Echte petrolheads die hebben in hun leven minstens één keer een Alfa Romeo gehad. Is dat bij jou nog niet het geval? Kom dan nu naar Autoworld, want hier loopt tussen 1 juli en 28 augustus de Alfa Romeo Storico. Een expo met het rapste en het knapste van het Italiaanse merk. Om je dan achteraf te helpen met je finale keuze, want je wil uiteraard gaan voor het exact goede model, het juiste model, hebben we maar één iemand die ons daarbij kan helpen. En dat is de conservator, de huisconservator, zou ik maar zeggen. En dat is Leo. Leo. Oh, wat staat hier weer allemaal? Het was nu wel niet zo moeilijk, hè? Want Alfa Romeo is toch wel, mag ik dat zeggen, een van de meest legendarische merken? Dat is zo, dat kan je zeker, dat mag je gerust zeggen. Dus Alfa heeft zijn reputatie te danken aan hun vele successen in competitie. En het is eigenlijk begonnen met een deze. Het is ook de oudste auto uit onze tentoonstelling. En wat jaar spreken we? Dat is 1925. Dat is een RL Supersport of RLSS. Eigenlijk een auto die Alfa definitief op het competitiepodium heeft gebracht met het winnen van de Targa Florio in 1923. Deze auto is ons geleend door Maï, de Maï-collectie uit Leuzen. Oh, knap. Ja. Maar ja, want uiteindelijk Alfa, we spreken nu over Ferrari en zo, maar de echte kenners die weten dat er geen Ferrari was zonder Alfa. Maar dan spreken we echt van heel wat jaren terug, hè? Want ik zie dus hier. In 1929 is Enzo Ferrari de baas geworden van het racingteam van Alfa Romeo. En vanaf 1933 heeft Alfa zich officieel teruggetrokken uit de competitie. En gingen de privéteams verder met Alfa's te racen. En het meest succesvolle team was Scuderia. De Scuderia Ferrari. Ja. Met reeds het logo met het stijgerende paard op de Alfa's. Toen al. De auto's die we hier hebben zijn iets van voor die periode. We hebben hier een geweldige 8C 2300 die in 1932 de snelste ronde reed tijdens de 24 uren van Le Mans. Maar jammer genoeg heeft hij de race niet uitgereden. Hij is uit de baan gegaan, maar bon, hij is hier. Dus 8C 2300, dat wil zeggen 8 cilinder in lijn. 2300 cc motor inhoud. Okay. Daarnaast hebben we een kleinere, een 6C 1750. En deze auto is een van de eerste auto's die onder het leiderschap van Enzo Ferrari heeft gereest. Die nam deel aan de Milmiglia in 1930. Deze heeft de race niet uitgereden, maar een gelijkaardige auto heeft ze gewonnen. Ik moet zeggen dat Alfa in die jaren, ze hebben 11 keer de Milmiglia gewonnen en ze hebben 4 jaar op rij de 24 uur van Le Mans gewonnen. Dus dat was toen het te kloppen merk? Dat was het te kloppen merk. Trouwens, ze hebben hetzelfde gedaan in de jaren 30 en in de jaren 20 reeds in de 24 uur van Francorchamps ook. Ze waren onkloppbaar. Jezus. Ja, dan schuiven we misschien een klein beetje op in de geschiedenis. Ja. Eigenlijk ook een auto met een pedigree, competitiepedigree, je zou het niet zeggen. Het is een 8C 2900, die ons ter beschikking is gesteld door het museum, Le Musée National de l'Automobile de Mulhouse, vroeger bekend als de Schlumpf-collectie. Ja. Deze auto, of tenminste dit chassis, heeft in 1936 en 37 de Milmiglia gewonnen. Okay. En is daarna, zoals dikwijls gebeurde, voorzien van een nieuwe carrosserie. In dit geval een van de eerste carrosserieën die gemaakt is door Pininfarina. Nee. Ja. Maar hieronder steekt dus eigenlijk een raceauto? Hieronder zit een raceauto. Wauw. Ja. Bon, het is een speciale auto. Hij is enorm lang. Hij is misschien discutabel van styling, maar bon, het is wel een uniek stuk. Ja, over unieke stukken gesproken. We hebben er wel een paar. Je hebt er een paar, hè? We hebben er een paar. Want we gaan nu richting de carrosserias, zeg maar. Inderdaad, ja. Dus we hebben het grote geluk dat we 5 auto's uit de wereldberoemde Lopresto-collectie gekregen hebben. Lopresto is gespecialiseerd in Italiaanse automobielgeschiedenis en dan vooral in bijzondere one-offs, auto's met een bijzondere carrosserie. We hebben er 5. De mooiste, persoonlijk, vind ik deze. Het is de auto heet La Flèche.
de pijl. Ja. Zie je wel waarom? Getekend door Vignale gebouwd in 1955. Maar we hebben dus... Alfa is misschien wel het merk dat het meeste carrossiers heeft geïnspireerd voor speciale carrosserieën te bouwen. We hebben Zagato's, we hebben Vignale, we hebben Ghia, we hebben Pininfarina, we hebben Touring, we hebben nog Zagato. We hebben zelf een Stabilimenti Farina van Marijt Classics. En voor de rest hebben we ook een heel overzicht van gewonere Alfa's, ja. Ook al staan daar een hele hoop juweeltjes bij. Ja, want hoeveel zijn er in totaal? De verlegenheid we hebben oude Alfa's zijn er 51. Goh, allee, oud. En dat is dan nog maar, dat is zoveel van de geschiedenis. Ja, het is onmogelijk om op zo'n kleine ruimte de geschiedenis van Alfa Romeo te vertellen. Maar over de carrosserie is gesproken, eind van de jaren 50, begin van de jaren 60, gebeurde het dat van bepaalde sportmodellen er 5 verschillende carrosserieën op de markt waren. Allemaal, ik spreek van Alfa Romeo, hè? Ja. Van één merk. Hè? Dat er een Pininfarina was, dat er een Bertone was, dat er een Zagato was. Ja, om die dan inderdaad allemaal... En allemaal op dezelfde basis en allemaal met dezelfde 1900 viercilinder. Dus ja. Ja, dan begrijp ik dat het inderdaad onmogelijk werk is om... Dat die allemaal in... Dan zou zelfs het volledige museum te klein zijn om die allemaal... Misschien. Ja. Net. Maar bon, we hebben toch een mooie staalkaart. Absoluut. En die is... Ja, het is nu vakantie. Dus het ideale moment om te komen ontdekken. 2 maanden. Hè. Dus ik heb het al gezegd. 1 juli tot 28 augustus loopt het hier. Dus ik zou zeggen, ja, iedereen naar hier. Hè, om die prachtige collectie opnieuw te ontdekken. Ja, en de bestaande collecties uiteraard. Uiteraard. Ik zou ze bijna vergeten. Ter beschikking. Hè? Ik zou ze bijna vergeten. Ja. Alleszins reden genoeg om af te zakken naar het Jubelpark. Alweer bedankt voor te kijken en dan tot de volgende. Ciao. Dag.